Van harte welkom bij het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse muzieksector. Met straks aandacht voor young professionals, jonge mensen die als manager of boeker aan de slag zijn gegaan in de provincie. Eerst ga ik het hebben over een bijzondere documentaire, Liverpool aan de Maas. Daarvoor zit Gerrie, hè? Hans Lijndekker, Schoofvelen, welkom. Vergun het in het plat doen, dit gesprek, want de documentaire is ook in het plat en dan kunnen we het beter zo meteen goed aanpakken natuurlijk. Absoluut, helemaal met eens. Hans, laat ik bij dich even beginnen. Opgegroeid in Remeung. Ja. En daar hebben ze ook echt die Remeungse popscene meteen met de paplepel ingegoten gekregen. Want die zijn een café, ook dat, toch? Ja, klopt, joh. Maar daar werden in de tijd nog geen popmuziek gedraaid. Nee, wat kunt ze zich nog herinneren van toen? Heel veel, maar met name dat er werden vooral jazz gespeeld door bandjes. En ook in de jukebox, allemaal dat soort platen. Maar in de tijd wordt het eigenlijk zo dat mijn vader en mijn moeder begonnen die café. En dat was een café waar een jukebox ding met allemaal liedjes erin, Nederlandstalig van och vader lief, doe drink niet meer en aan de strand stil en verlaten en allemaal dat soort krom. En mijn vader was een fervente jazzliefhebber. Die had een paar jaar in New York gewoond en die had zijn koffers vol met jazzplaten metgenomen. En dat had de grote muzikanten door zijn spelen in New York. En dus zoals gezegd, hij nam die platen mee, die gingen in de jukebox. De vaste klantje die destijds toch kwamen en heel erg blij waren met de Hollandse kroon, die verlieten heel snel het café. En in de plaats kwamen allemaal jonge mensen, heel veel studenten die helemaal gek waren van de jazz. Werden een hoesbandje, jazzbandje werden door gemaakt. En wat ik me nog kan herinneren is dat ik dan als klein manneke dan 's avonds door pap metgenomen werd naar Unger toe. En dan mocht ik nog even gaan kijken naar de bandjes. En als papa en mam dan 's nachts in bed logen helemaal uitgeput en weer werden 's morgens wakker, dan kon ze weer de café inlopen. Ja. En dan kon ik, dan stingen die instrumenten nog allemaal. En dan kon ze op het drumstel gaan drummen en kon ze op een trompet proberen te blazen en zo. Dus dat is wie ik dat beleefd heb, zeg maar, als klein jeugdje. En uiteindelijk ook zelf ook begonnen met spelen? Ja, dat wordt een beetje later. Met een jaar of 16 mijn eerste gitaar kunnen kopen van vakantiewerk. En toen met bandjes begon. En dat wordt toen in de tijd eigenlijk al bezig dat er heel veel bandjes worden in Remeung en omgeving. Ook heel veel muzikantenwisselingen worden. Er wordt echt in de tijd dat als een band met bijvoorbeeld een goede solo-gitarist had, dan worden andere bands voor een kijken van kunnen we de solo-gitarist niet kunnen we hem de kapen, want dat vinden we eigenlijk erg goed. Er wordt in de tijd ook best wel wat rivaliteit tussen de bands. En dat vond ik op zich wel vrij, want ik ben altijd wel iemand geweest die met iedereen samen wilt spelen. En, maar dat vond ik gewoon schoon om te zien wie dat werkt en hoe ik ben er zelf onderdeel van geworden en nog steeds. Maar op een gegeven moment had ik ook gezegd van, er worden zoveel bands die ik kost me die nimmer bestingen. Want ja, er worden ook bands die bestingen een half jaar en dan worden ze weer weg. Dan weer een andere band, weer andere mensen erbij en dan weer een andere naam. Ik heb zelf ook in 26 verschillende bands wie dat gespeeld. Geet, toch? Ja. Wie dat geet, joh. En ik denk van, iedere band maakt toch ook wel chique dingen met. Maken plaatjes, nemen dingen op. Er zijn mooie posters van, leuke foto's. Dat is straks allemaal, dat is allemaal weg. Ja. En toen had ik een idee om dat allemaal te gaan verzamelen en door een site van te gaan maken. En dus dat idee wil bij mij gaan stangen, maar ik ben al vrij snel ook met andere mensen samen gaan werken, omdat ik ook de kennis van haar, want ik heb natuurlijk niet alle kennis in pak, ik weet niet alles hoe dat tiet. Mensen de Beagle en Rob van Appenven, Dennis Jansen, die worden dan weer in mijn sterwet van de 60er jaren heel veel afis. Rob veel meer van de 70er jaren, ik dan veel meer van de 80er jaren. Zo vult het elkaar mooi aan. Ja, precies. En later is School Schenk er ook nog bij gekomen, dus we hebben dat eigenlijk uiteindelijk met z'n veren hebben we die site van gemaakt. En
Maar ik ben wel degene dus waar alle foto's en alle muziek en alles terecht is gekomen. Waar alles bij elkaar komt eigenlijk. Dat zit voor ook in de documentaire hè, met alle verhalen. Ik hoofd, ik speel ze ook gitaar. Gitaardocent ook bij de AC. Dat is heel goed, ja. Ik wil zo meteen nog even naar Remeung Nu. Maar laten we eerst kijken naar een stuk van de documentaire, de trailer. Ik even bekijken van Liverpool aan de Maas. En later met de komst van de beatmuziek en de elektrische gitaren, toen werd dat ineens heel anders. En toen is het begonnen met de ellende. Dat was ook in de popmuziek. Dat mocht absoluut niet van de pastoor. We moesten vroeger in een schuurtje of in een kelder bij mijn stoels repeteren. Toen mag je nog werkeloos zijn, tegenwoordig mag dat niet meer. En toen moest je nog posters gaan plakken. Ja. De hele maatschappij is anders geworden. Ik denk dat het misschien heel groot zou zijn dat het internet een keer gewoon een paar dagen of een paar weken crasht. Iedereen begint al te zoeken zeg maar, om 9 uur 's ochtends. De muziek gaat om de verbinding en ook om de live ervaring en om het, dan moest de band bij wijze van spreken kunnen ruiken. Muziek zal nooit verloren gaan, ook al hebben we niet, dat weet ik heel zeker. Maar wat was te weten over de muziek ga je toch of niet? Ik zou zeggen, gang je toch maar aan het schoot voor zetten. De eerste beelden van Liverpool aan de Maas. Te gek jongens, dat je die met had genomen. Goof, als ze dit zuist, dan denk je toch, man, daar echt bij iemand te zijn. Boy, ja, vertel mij, Joe. Ik ben, dat is heel cliché om te zeggen, maar eigenlijk 20, 30 jaar te laat geboren. Als je de verhalen hoort van de jongen, wie Hans bijvoorbeeld de kevel heeft bewaard en het gedigitaliseerd, wat nu ja, ook in de documentaire zit. Die verhalen die zijn zo vaak hilarisch, ontroerend. Verhalen van, ja, en Remeung dacht ze dat ik dood was, maar dat was helemaal niet dood. En ja, echt bizar. Het is gewoon gaat om super enthousiast over te worden, ja. Ja. Die verhalen die gunt voor allemaal zin in de documentaire. Ik zou ze het liefst allemaal nu willen huren, maar dat bewaren we. Wie is het nu in Remeung? Wie is de popscene dan nu? Poeh, ja, dat is een beladen vraag. Ja, denk ik wel dat we dat zo kunnen stellen. Nee, in Remeung heist de asielfabriek en die is op een gegeven moment is die gesloten. Dat was een beetje het jongerencentrum, de bandjes kosten door spelen. Een beetje de plek voor de muziekliefhebbers en live muziek was heel belangrijk voor de stad Remeung. Die werden gesloten, de eerste cultuurfabriek kwam toen en er was heel veel weerstand. En niet dat de sluiting van de asielfabriek zeg maar het mes in de rug is geweest, maar dat in combinatie met, ja, we hebben geen plek meer over kunnen spelen. De cafés kregen minder vaak een vergunning voor bands live te laten komen. Dus op een gegeven moment mochten ze maar 3 keer per jaar een vergunning krijgen om een band te laten spelen. Ja, dat is vast groot ja, dus dan is het heel lastig om inderdaad nog te organiseren in de stad. En we zijn nu met man en macht bezig om dat weer omhoog te krikken, zeg maar. Het aantal bands en de repetitiemogelijkheden, plek om te spelen. En de documentaire is eigenlijk een beetje om te laten zien van, ja jongens, dit was er allemaal. Kijk wie schon dat was. En wie die mensen dat voor ons hebben opgebouwd. En hoe ze dan ons, de jeugd, de jongeren, om het vuur te zetten, zeg maar. Ja, hopelijk maakt die documentaire dat los. Als we dan nu al een klein voorzetje kunnen geven, welke acts in Remeung moeten we echt in de gaten houden? Ja, dan kent ze heel veel kenjoet. Kijk naar hip-hop. Brolin bijvoorbeeld, die tummelt heel hard aan de weg. Die stuit zelfs bij ons bij de bibliotheek. Stuit een gedicht van hem op de trappen. Hè? Ja, zeker. Ja. Déjà, dat is een hele toffe band uit Remeung. Ja, Hans, weet je er nog een paar? Nou ja, die jongens van bij Eddie repeteren. Ik weet niet meer precies wie die... Break-In heten ze, die echte jonge gastjes van de jaren. Aftermath. Ja, maar die hebben de naam veranderd. Oh, okay. Maar, ja. Nou, dat soort bandjes. Maar goed, het is net wie Goof zegt. Jarenlang is er gewoon geen mogelijkheid geweest voor jongens om überhaupt een repetitieruimte te vinden waar ze samen kosten komen. Waar ze een podium hadden om te spelen. En als dat er allemaal niet is, ja, hoe duist het dan voor? Hè? Ja. En dat is wel iets van als ze beginnen in de muziek. Ik ben vroeger begonnen met gitaar, omdat je schoon wordt om ergens her te gaan met die gitaar mensen blij te maken. En ook zichzelf blij te maken. Van muziek maken wil ze blij natuurlijk. Maar als je dat niet hebt, en dat is ook wel in de tijd geweest, denk ik, van dat het een beetje weggezakt is door... ja, DJ's ook. Hè. Dat klinkt precies. Niet om dat in een slechte daglicht te zetten, maar voor op een gegeven moment voor een kroeg te hebben, zoveel avond in het jaar dat ze het kunnen organiseren, dan is een DJ makkelijker dan een band te laten komen. En hoe als ze bijvoorbeeld in Remeung kijkt naar de Heilige Cornelius, ik heb ook voor in de documentaire bij Oetstek, het muziekcafé van de stad, daar gaat er gewoon voor elke week live muziek in de kroeg. Ja. Punt. En dat heet er,
door omstandigheden een tientje natuurlijk niet kunnen doen. Ja, dat is maar, overal. Hè. Dat is natuurlijk niet alleen Remung. Maar plekken creëren, daar gaat het om. Hopelijk kunt je dat hiermee losmaken. Hoe kan voor de documentaire zijn? Nou, hij gaat op 18 november gaat er een première. En daar hebben we natuurlijk heel erg veel zin in. Dus dat gaat ook in de AI-bioscoop in de binnenstad gebeuren. En daarna is het idee om hem ook bij de ESI te vertonen. En dan gewoon verhopelijk hem ook nog ergens op een bepaalde zender. Wim zal het zeggen, of er linkjes zijn. Ja. Dus ja, ik hoop op zoveel mogelijk plekken. Want het is een prachtig verhaal en dat mag echt gehoord worden, vind ik. Dankjewel voor je komst, Schoof Velen, Hans Leijendekkers. En veel succes met de documentaire Liverpool aan de Maas. I always try to make you feel a bit less alone. Now it's time for you to take a step all on your own. Until you gain control, I'll always be there, so don't let anybody tell you something else. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. Cause I'm a lazy star on a homebound train. Never in no scars, never felt no pain. I need to find a way home and make way for the truth. Although it looks so fine and my soul's okay, there are several bills that I have to repay. Een korte compilatie van nieuwe muziek uit Limburg. Wil je die tracks nou in zijn geheel horen, dan kan dat op Spotify. Release Radar Limburg 2021. Daar vind je alle muziek, dit en nog veel meer terug. Dus zeker kijken. We hadden het net al over de jongeren die het in Roermond moeten doen. Maar jongeren gaan ook aan de slag als young professionals. Dan ben je manager of boeker. Jeffrey Hansen en Martijn Belleflame, welkom. Manager of boeker, manager en boeker ben je volgens mij eigenlijk al meteen tegenwoordig. Hè? Je bent meteen allebei. Of valt dat wel mee? Kun je dat nog makkelijk onderscheiden? Ja, het is nog wel te onderscheiden. Maar het verschilt natuurlijk wel met welke act je samenwerkt. Sommige acts hebben een behoefte aan alles in één. Anderen hebben het liever dat je het een beetje afgesplitst houdt. Want even voor de mensen die het verschil niet kennen. Wat doet de manager, wat doet een boeker? Ja, een manager regelt eigenlijk alle zaken voor een artiest. Dus dat er een boeker komt, een label komt. Wanneer je een plaat gaat uitbrengen, echt het hele creatieve proces. En een boeker is echt bezig met het regelen van of er een serie shows of een paar losse shows voor een artiest. Ja, Martijn, we hebben, ik denk is het nog minder dan een jaar geleden, hè, contact gehad over dat jij wilde beginnen als manager. En dat je dacht, hoe ga ik dat doen? En op dit moment heb je al hoeveel acts? 8. 8, dus dat is heel snel gegaan. Ja, heel snel. Hoe begon dat? Want je zei, ik wil dat management beginnen en toen? Ja, het begon eigenlijk een beetje vanuit verveling op school. Ja, lockdown, we werkten allemaal bij poppodia of bij cafés. En daar was allemaal helemaal niks meer te doen. En toen besloten we, weet je wat, we gaan ons gewoon inschrijven bij de KVK en we gaan wel zien waar het schip strandt. We hadden allemaal passie voor muziek. En we zijn met vier creatieve studenten en een rechtenstudent die ons daarin ondersteunt. En ja, vanuit die passie is het eigenlijk een beetje gaan rollen. En links en rechts gesprek met Pop in Limburg, gesprek bij Poppodium Volt. En zo is het balletje gaan rollen. En vanzelf melden artiesten zich bij ons. De eerste 2 moesten wij achteraan en daarna kwamen ze bij ons. En ik heb Paul nu nog steeds wel eens aan de telefoon. En ik zeg, ja, sorry, ik heb nu echt geen tijd meer. Nu zit het echt vol. Want wie heb je ondertussen allemaal bij Magnificent Creatures, is het hè? Ja, onder andere Elle Hollis, Tommy Gezer, Madou, Ananita. Echt wel wat jongere opkomende acts uit Limburg. En we hebben dan ook 2 Brabantse bandjes erbij zitten, die dan vanuit de opleiding zijn meegestroomd. Jeffrey, ook begonnen als manager. Voor jou denk ik vanuit Mount Atlas, de band waar je in zit, waar je het eigenlijk toch al allemaal voor regelde. Dus dan kun je ook maar beter management beginnen, of niet? Ja, precies. Zo is het eigenlijk ook een beetje gaan. Dat we op zoek waren naar waar gaan we, waar komen we ertussen als beginnend bandje zijn, voor wie we willen onze boekingen gaan doen. Dat is meestal wel moeilijk om te vinden. Dus ja, vanuit daar is iets van, dan gaan we het gewoon zelf doen. Dat is een beetje uit de hand gelopen. En nu hebben we ondertussen een eigen studio, een eigen merchandise keten waar we alles zelf kunnen maken. Dus we hebben alles nu in huis om al onze artiesten die zich bij ons aansluiten te voorzien in alles wat ze willen.
Te gek. Het klinkt altijd een beetje dubbel, management ook voor je eigen band. Want aan de ene kant wil je dan natuurlijk bezig zijn met het creatieve proces. Aan de andere kant wil je ook dat er van alles geregeld wordt. Ja. Hoe combineer je dat? Ja, dat heb ik eigenlijk redelijk snel uit handen gegeven. Ruben, een van mijn collega's, doet dat nu. Aangezien op het moment dat je je eigen management en boekingen doet, zit er altijd een stukje emotionele binding in. Je durft nooit precies de prijs te vragen die je eigenlijk wilt hebben. Want je bent bang dat een show afketst omdat je te veel vraagt. Dus op het moment dat we met meer mensen op het project zijn gaan werken, hebben we ook meteen gezegd van oké, we houden Mountainatlas wel erbij, maar ik wil het zelf niet doen. Ik wil het gewoon door iemand anders laten doen. Je kunt veel makkelijker voor anderen inschatten of zeggen, nou, dit ben je waard, dit is het optreden. En voor jezelf denk je dan, precies, moeilijk. Want dan denk je, weet je, die show die wil ik wel graag doen, dan doen we het voor 150. Terwijl iemand anders zegt, weet je, we zetten gewoon eerst op 500 in of zo. En dan zien we wel waar we uitkomen. Terwijl je zelf dan bang bent van, als ik zoveel ga vragen, dan zal ik die show wel niet krijgen. Ja, je hebt natuurlijk ook een aantal acts onder je hoede. Laten we daar even naar kijken. Dat is misschien het handigst. جرب توقف ضد نشوف كيف حيكونوا جرب تلعب معهم نشوف كيف حيصيروا ولا طلع من هنا اسلوب ثاني بشخص انا نفلوي قاتل اسمع يجال بلسانك الجامل عم شوفك هامل Een compilatie van de artiesten die bij jou bij het management zitten. Violet's Tale, Mountainatlas, A Minor Problem. En wie zat er nog bij? Hamza zit er nog bij. We hebben nog Moonlin, dat is een jonge producer. Noah is ook een jonge rapper. En op die manier komen er allemaal jonge talenten uit de regio die zich bij ons aansluiten. Het is voor jou vrij natuurlijk gegaan. Jij hebt echt die stap gezet van dit wil ik gaan doen. En wat zou je nou als advies geven aan jongeren die ook als professional in dit vakgebied willen beginnen? Ja, gewoon beginnen. Gewoon de eerste stappen zetten en vooral praten met mensen die het al gedaan hebben. Daar heb ik zelf ook heel veel van geleerd. Onder andere met Bart Becks, was manager van de Ten Bells onder andere. Gewoon praten, wat heb jij gedaan? Hoe ben je daar gekomen? Je hoeft niet het wiel opnieuw uit te vinden. Er zijn heel veel mensen die het al gedaan hebben. Alleen je moet in Limburg wel wat meer achteraan zitten. Zeker als je dat wil verantwoorden naar de rest van het land. Ja, dan moet je dus echt wel soms wat brutaler zijn om er maar tussen te komen. Je moet ook vooral niet bang zijn om iets fout te doen. Want je kan eigenlijk niks fout doen. En als je bang bent om iets fout te doen, ga je niks doen. En dan wordt het ook niks. Dus je moet het gewoon doen. Hoe zit het eigenlijk qua werk voor jullie in de provincie? Want je zei net al, ik heb het hartstikke druk. Is het nog nodig dat jongeren zich melden als manager of opwerpen in die sector? Ja, dat is altijd wel vraag naar. Want het is druk, maar het blijft ook steeds drukker worden. Want er komt ook steeds een nieuwe generatie bij. We zijn met Racing Grounds nu ook kijken naar samenwerking met KTM. De opleiding vanuit Vista. En daar zien ze ook bijvoorbeeld ieder jaar superveel aanmeldingen binnenkomen. Dus waar ook vraag is, blijft vraag. Want er blijft gewoon steeds meer bij komen. Ja, je hebt ook een kleine zijweg, maar je bent ook Output gestart. Een plek in Heerlen waar bands ook kunnen optreden, waar je ook repeteert misschien? Ja. Hoe is dat eigenlijk tot stand gekomen? Door een samenwerking van de Vantegroep met een aantal kleine culturele partijen en een subsidie vanuit het ministerie van Volksgezondheid zijn we de zorg en de cultuur dichter bij elkaar gaan brengen. En vanuit daar zijn we Output gestart, waar we dus een locatie zijn waar we jonge culturele ondernemers een plek willen geven om zich te ontplooien. Waar we natuurlijk ook het stukje Racing Grounds bij hebben gegooid om het muzikale gedeelte in goede banen te leiden. En vanuit daar dat we daar ook een studio gebouwd hebben. Er komt nu een kleine venue als dadelijk alles van mag. En vanuit daar dat we nu ook de samenwerking opzoeken met bijvoorbeeld Poppolie Nieuwe Noord en Vista College. Te gek. Jullie hebben allebei meerdere artiesten onder jullie hoede. Is het advies nou eigenlijk ook om misschien wel eerder in de carrière of zo vroeg mogelijk al te beginnen met een eigen management? Want ik kan me voorstellen als je net start als artiest dat je denkt, ja, ik heb dat geld nog niet of ik ben nog niet professioneel genoeg. Dus laat ik het maar zelf doen. Terwijl het misschien juist goed is om meteen met iemand anders aan de slag te gaan. Ja, je management kan je ook... hoe eerder je met management start, hoe makkelijker het is om aan geld te komen. Want wat wij bijvoorbeeld in combinatie met Output en Racing
Grounds doen, is dat we pakketten aanbieden waar de artiesten de merchandise van ons uit krijgen, de opnames, een stukje coaching, management en boeking. En dat we vanuit daar gaan kijken van oké, op welke manier kunnen we het geld terug verdienen aan de hand van de verkoop van de merchandise of de boekingen. Dus op het moment dat je begint als artiest, dan is vaak het vraagstuk van hoe kom ik aan het geld om een carrière te starten. Terwijl zo'n management je meestal makkelijk wel kan helpen om er juist aan te komen. Ja, een beetje kip in het ei verhaal eigenlijk. Ja, die tip nemen we meteen mee. Dank jullie wel voor jullie komst. Martijn Belle-Vlame, Magnificent Creatures en Jeffrey Hansen, Raising Grounds. We gaan nog kijken naar één artiest van jou, Ella Hollis. Het is een aantal keer uitgesteld, maar volgend jaar gaat het echt gebeuren. Dan staat ze op Pinkpop. Ze nam op het Megaland-terrein de clip op van Running Out of Love. Can't help but making you feel like I don't give a damn how. Fate tells us lately it's real. My eyes are moving around. Don't overcompensate it. Won't save it if it's not it. 'Cause we are always changing, but I only see the things that stay the same. Like a cigarette you can never put out. Not smooth at all, just knocking me out. But I'm running, running, running out of. Oh yeah, I'm running, running, running out of. I'm running, running, running out of. Oh yeah, I'm running out of, running out, running out of. Oh no, took your time to decide. Fake a left or turn right. Still see you standing in the pouring rain, but we were burning like a fire, gone insane. Don't overcompensate it, won't save it if it's not it. 'Cause we are always changing, but I only see the things that stay the same. Like a cigarette you can never put out. Not smooth at all, just knocking me out. But I'm running, running, running out of. Oh yeah, I'm running, running, running out of. I'm running, running, running out of. Oh no, I'm running out of, running out of, running out of. Oh no. Don't take too long, don't take too long. Why you gotta take so long? Oh, but I'm running, oh, I'm running out of Laat ik de agenda er nog even bij pakken, want er is genoeg te doen voor muzikanten uit Limburg. Zo kun je je nog altijd inschrijven voor Zuiderstorm, het nieuwe rondreizende festival. Daarnaast zijn er ook 2 workshopdagen van Kunstbende. 1 op 28 november in Venlo en 1 op 19 december in Maastricht. Ben je een goede artiest of ken je een goede artiest? Nomineer dan je favoriet voor de Limburgse Popprijs. Tot 9 januari 2022 kan dat via limburgsepoprijs.nl. In januari is ook Eurosonic Noorderslag, grootste showcase-festival van Nederland. Van 19 tot en met 22 januari kun je genieten van allerlei artiesten en ook veel Limburgse muzikanten op het podium. Op 10 maart is de uitreiking van de Limburgse Popprijs en op 27 maart de voorronde van Kunstbende in Schouwburg de Domeinen in Sittard. Dit was het voorprogramma. Dankjewel voor het kijken. Er komt nog 1 aflevering aan, dus blijf zeker bij ons. Tot de volgende keer.